Als 6e film heeft Filmkring Venray Der Hauptmann uitgekozen. Der Hauptmann gaat over de laatste momenten van de Tweede Wereldoorlog. Een Duitse soldaat vecht voor zijn leven. Dan vindt hij in een weiland een nazi-uniform, trekt dat aan met alle gevolgen. Ja, dat ben ik. Der Hauptmann. Op zondag 24 maart geeft opleidingsorkest No Limit haar eerste echt grote optreden in de Schouwburg van Venray. Hiervoor hebben ze samenwerking gezocht met de blokfluiters, de dansgroepen van Danshuis Venray en ook met de drumbands van de deelnemende dorpen. Het wordt een hele happening, dus ik ben erbij. Jaarlijks organiseert Kiestechniek de Kiestechniek Bedrijvendag. Deze dag vindt plaats op 16 maart en het gastbedrijf dat deze keer de bedrijven, de kinderen en ouders en iedereen die geïnteresseerd is verwelkomt, is de Intergroup. Het thema voor 2019 is Robots, de helpende hand. U bent van harte welkom op de Amfoor in Oostrum tussen 11 en 4 uur. Masterclass is een intiem programma voor jong en oud en iedereen die geïnteresseerd is in het verhaal van een bevlogen muzikant. Voor beginnende tot gevorderde drummers en natuurlijk ook voor de liefhebbers. Cesar komt met een 2 uur durende reis door de drumwereld, levendig en humoristisch verteld en gespeeld. Wat kunt u verwachten? Tips en tricks, oefenen met een band spelen, soleren, onafhankelijkheid en bijvoorbeeld de Muller-methode. Er staat een akoestisch en elektronisch drumstel en misschien wil er wel iemand meespelen. Na afloop zal Cesar signeren. The Lion Sings Tonight, een mini-festival voor lokaal Venrays talent, viert zondag 17 maart haar 3e verjaardag. Het festival vindt plaats in de zaal van BRL in de Hoenderstraat. Daar presenteert The Lion Sings Tonight naast een paar vertrouwde gezichten vooral nieuw Venrayse talenten. Het Symfonieorkest Helmond Venray speelt voor het eerst in de kleine zaal van de Schouwburg. Een primeur. Komt u luisteren naar de ouverture van Nabucco van Verdi, Rosamunde van Schubert, begeleid door de klassiekdansers van Danshuis Venray, Sinfonietta van Jozef Joachim Raff en tot slot naar Symfonie nummer 1 van Charles Gounod. Een afwisselend concert met voor ieder wat wils. Literair Café Venray is een stichting die 26 jaar geleden is opgericht met als doel mensen meer kennis te laten maken met de Nederlandstalige literatuur. We nodigen schrijvers uit, 4 per jaar. En die schrijvers, dat zijn debutanten, dat zijn gevestigde schrijvers, maar wel allemaal vanuit het Nederlandstalig gebied, dus ook Vlaanderen. Op 17 maart 2019 komt Anne Enquist naar Venray. Zij zal vooral vertellen over haar boek Kwartet en Want de Avond. Ze wordt geïnterviewd door Victor Elfrink. Victor is een docent aan het Denderon College te Horst. Kwartet gaat over 4 personen die samen muziek maken. Er is een tragisch ongeluk geweest en ze proberen met hun 4 het beste van hun leven te maken. In de pauze zal Anne Enquist de boeken signeren. Ze zijn dan ook verkrijgbaar bij Rooiboek Venray, die bij ons die in de foyer zit. En na de pauze is er ook altijd wel een gelegenheid om vragen te stellen aan de schrijfster. Dus heeft u het boek gelezen, denkt u van daar wil ik meer van weten, dan is dit de mogelijkheid. Boom Like That bestaat 5 jaar en daarom vieren ze hun jubileumshow groots. De 8-koppige Venrayse band heeft in haar 5-jarig bestaan al vele grote podia betreden in binnen- en buitenland. Uiteraard passeren tijdens deze avond de mooiste nummers van Dire Straits de revue en ook de prachtige composities van Mark Knopfler. Bekende hits, maar ook minder bekende pareltjes. En na het theaterconcert, afterparty in de foyer. The boy can
nummertje ken je wel, hè? Dat is de Piano Man, nummer 3 in de top 2000. Maar wat mij nou zo opvalt, het afgelopen jaar dat we zo lekker aan het optreden zijn met de Billy Joel Experience, is dat mensen heel vaak helemaal niet weten hoeveel liedjes ze eigenlijk wel niet van Billy Joel kennen. Deze bijvoorbeeld is ook van hem. She can kill with a smile, she can move with her eyes, she can... Of deze. I don't go changing to try and please me. Of hele bekende introotjes, ik hoef alleen maar dit te spelen, dan ken je het wel. Of deze. Maar ook hele vrolijke liedjes. Deze bijvoorbeeld, ik kan uren doorgaan of zo. Die dus, ja, precies. Kom lekker kijken, wij spelen al deze hits en ook nog wat kleine dingetjes voor de fans op 16 maart in zaal 7 in Venray. Zorg dat je erbij bent. 16 maart, zaal 7, Venray.